hoes in de jaren 20. En dit is het huis nu. Hoe oud is dit huis? Ik denk dat het huis ongeveer in 1900 gebouwd is. En die kunnen geen documenten vinden van wanneer het dus eigenlijk echt gebouwd is. Zijn er nog dingen die je herkent aan het huis van vroeger? Ja, er zijn nog oude dingen in het huis van toen het huis gebouwd is. En dat zijn onder andere deze luiken. Deze kan ook dicht. Zo, en dan deden ze deze. Die deden ze zo. En dan zaten ze goed dicht. Is dit altijd een woonhuis geweest? Ja, dit is altijd een woonhuis geweest. Dit er. En hierachter staat een heel grote score. Groter als wat er nou staat. Zijn er ook bijzonderheden aan het huis? Toen wij de keuken, want toen we die keuken sloten, toen vonden we onder de grond, dus daar dus, een hele grote ruimte, met een mooi gewelf zo. Echt een wijnkelder. En er die een soort put opgebouwd. Dus waarschijnlijk had er een hele grote waterreservoir nest. Weet ik nog wat bijzonders van deze grond? Nou, ik kan je wel vertellen, ik kwam een keer thuis op een sneeuwmiddag uit werk en toen hier mijn man het hele plafond eruit sloopt. Want dat wie een plafond, dat wie gips op riet. Dat wie vroeger op het internet zag. En het hier het helemaal uitsloopt en toen kwam dit eronder bij. Dat wisten we dus net. Hoe oud is het huis? 195 jaar. Wat had je ervaring in dit huis? Altijd borkerijen. Waar ben ik nu voor je? Dat is de Roelen, Rijnske Roelen Osterhof en die is hier in boer. Hebben jullie het huis ook verbouwd? Ja, we hebben het huis verbouwd helemaal. Want hier zaten wel 7 bedsteden in. En die hebben wij, de meeste hebben wij er dus weer uitgehaald. Deze tegels zijn 200 jaar oud. Graag hier. Dit is het gebouw van Nicolai's Verzekeringen. Hoe lang ben je in het paskantoor? We hebben dit podcast in 1988. Dit is het archief van het paskantoor. Augustinus een belangrijk in deze omgeving. Augustinsga was een heel belangrijke plek in het Achterkansspel. Het weer het hoofdplek in die achter. In Augustinsga had het gemeentehuis staan. Maar het gemeentehuis is, ik denk ongeveer in het 1700, 1800. In de jaren toen is het Augustinsga het gemeentehuis verplaatst op de post omdat daar een spoorlijn online weer. Die vraag is er nog iets spannends gebeurd in het postkantoor? Nou, wat ik nog weet, maar dat heb ik zelf net meemaken, want daar ben ik niet meer. Maar er is toen op een gegeven moment hoorde de postkantoor die bracht net het geld mee met een autootje. Dat weer het duur. Dus toen moest de toenmalige postkantoorhoudster, de Akkie Nicolai, die moest, dat is de Bebbe van Ilse en Eline, die moest dan op een fiets naar Zusterveen, naar de Bruna, en die moest daar het geld bij. En die haalde dan daar 10 tot euro bij, en die fietste daar naar het postkantoor daar, en die hield hier geld. Dus dat is nooit gevonden, maar ik vond het wel knap. Onvoorstelbaar zelfs. Postkantoorhouder, heb je nog postzegels van mij? Nee. Nee? Och, dat doen we eerst dit. Die kost je postzegels 28 eurocent. En dan denk ik, door het postkantoor, ik moet de post gaan maken, je wil een 16 betalen. Ik denk, maar bedrijf uit, dat postzegels. Zijn helaas zo uitgekomen. Och, heel uit uitgekomen. Ik wil er al maken van, wat zou ik doen?
Wat is dit nou? Ja, de eerste zandje in 100 is dit al. Ik nog volledig origineel alleen nog. En dit is vroeger de bar. Die is nog volledig origineel. Die klok die erin zit is alweer geen parlemoorlijn nog. Het is nog volledig origineel alweer. En wat is dit hier? Dat zijn nog oude schouwen van vroeger nog. En dit is het nou een heel oudje. Dat komt hier uit. Dat is de oude kinderstoel. Nou, Had deze bar ik vorige week al niet gezien? nee, die had officieel net zo. En dit weer de herberg. En mensen die vroeger wilden je de hinders verwisselen. En dan hield trekskuiten. En je werden de hinders ververst. Dus je had nog al een motorkijn en machine, dat vaart wel terug. Maar vroeger moesten de hinders die boten trekken. En dan werden de hinders ververst. En dan gingen de hinders die gingen op straal en dan kregen ze al een hinders man. Maar de accordeon? Ja, dat is een heel oudje nog. Die wie van Dirk Tabak. En ik denk net dat je hem daar ooit van Jet had, van Dirk Tabak. Dat weer de maat van Eje Wikstra. En Eje Wikstra weet je met net waar die is misschien. Nee. Nooit van Jet, maar de meeste mensen wel.